Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Mannen, stel jullie even kort voor van links naar rechts. Hoi. Mijn naam is Bart Vinders. Ik ben de drummer van Resonate. En ik ben Rob. En ik mag de leadzang voor mijn rekening nemen. En daarnaast mag ik af en toe nog een mopje op de gitaar meedoen. Dus. Ook van Resonate, neem ik aan. Ja, uiteraard van Resonate. Ja, de kijkers en luisteraars weten dat niet, hè. Waar moeten we Resonate van kennen? Hoe lang bestaat Resonate? De andere bandleden noemen ze ook even, hè, voor de zekerheid. Dat we niet denken dat Resonate uit 2 personen bestaat. Ik denk dat Rob jij beter kan uitleggen. Ik ben het jongste lid van de band. De Benjamin van de band. Ja. Nou, zoals Bart al zegt, Bart en ik zijn uiteraard lid van Resonate. Maar daarnaast hebben we een hele goede bassist, Antoine Curver, die je misschien ook kent van de band 61 Bars. Yes. En we hebben nog een geweldige gitarist, Mark de Laat, die ook wel in Kerkrade en omgeving grote bekendheid geniet, denk ik zo. Mm-hmm. En ja, goed, Resonate is een jaar of 16 geleden begonnen. Toen zaten Mark, Twan en Jos, toentertijd onze helaas overleden drummer, in de band. En die hebben mij toen gevraagd om een keertje komen te kijken. En ik ben uiteindelijk aangesloten bij de rest van de jongens van Resonate. En sindsdien maken wij gewoon onze lekkere alternatieve rockmuziek covers. En dat is eigenlijk de grote lijn en waar de mensen ons van kennen. En ik denk dat wij hier in Kerkrade en het Zuid-Limburgse toch wel aardig wat naam en faam bereikt hebben. Volgens mij hebben jullie heel lang geleden trouwens eens hier live in de studio gespeeld. Of het hier is geweest of nog op het oude adres, dat weet ik even niet. Daar was ik er niet bij. Maar toen hadden wij... Volgens mij ik ook niet, nee. Toen hadden wij nog regelmatig op de maandagavond live bandjes die dan hier naar binnen schoven met complete keyboards, drumstellen. Die werden dan op de gang opgesteld en dan werd een lijntje gelegd naar de studio en dan werd dat live gespeeld. Ja, misschien moeten wij dat maar een keer doen, dan ren je dan. Ja, dat is bijna niet meer te doen, want we doen het ook live. Hè. Dan zou je 26 camera's ook op de gang en weet ik wel allemaal moeten zetten. Goed jongens, Resonate, coverband zeg je? Ja. Geen eigen werk, totaal niet? Nee, we maken uitsluitend covers die wij eigenlijk gezamenlijk uitkiezen wat we lekker vinden en wat uiteraard ook lekker in het repertoire past. Ja, ik ken jullie natuurlijk. Ik heb jullie al een aantal keren gezien. Ik weet wat je repertoire is en ik moet zeggen, complimenten. Daar kun je niets over zeggen. Hoe kwam die eerste editie tot stand? Eerste editie tot stand, ja. We hadden het idee om dan toch iets te gaan doen. Met meerdere bands samen. En ja, dan ga je zoeken naar een datum en kijken waar zou het beste zijn. En dan zijn we toch op Koningsdag toen destijds uitgekomen. En toen zijn we, vergeleken met dit jaar, dan wel wat vroeger gestart. Dit jaar doen we het op Koningsnacht. Ja, zo is het een beetje ontstaan. Een beetje zo brainstormen met elkaar. En we worden toch een vaste prik houden, vaste band, zeg maar. Mm-hmm. Waarvan wij Resonate, 61 Bars en Solid dan de vaste klanten zijn, inderdaad. Ja, dat is een beetje een soort verhaal erop. Ik weet niet. Ja, het is ook. Het idee kwam eigenlijk van de eigenaresse van het café. En samen met Anita, de vrouw van Twan. Die dus iets hadden van. Koningsdag, Koningsnacht. Daar moeten we eigenlijk iets mee gaan doen. En uiteindelijk de achterliggende gedachte van mijn pop is dan ook. In Kerkrade zijn de mijnen natuurlijk niet weg te denken. En vooral het koempelgevoel. De kameraadschap wat er toen de tijd allemaal was in die tijd. En dat hebben we eigenlijk proberen. Ook de kameraadschap binnen de 3 bands die vanavond of zondag spelen. Die dragen ook een beetje het samengevoel uit. En dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Dat we gewoon met 3 bands een leuke avond kunnen maken. En de achterliggende gedachte is dan het mijn verleden van Kerkrade. Ja. En Solid, ook geen onbekende band, hè, die ook al vele jaren bestaat. Hè. Dat misschien wel nog langer dan jullie, hè, ik weet het niet. Maar waarschijnlijk wel, ja. Behoorlijk lang. Ja. 61 Bars, ook geen onbekende in de park. Die bestaan nog veel langer als ons. Dus. Ja.
Aanstaande zondag, en niet middag, maar zondagavond, vanaf 8 uur... tot na de Koningsnacht in, hè? We vieren gewoon door. Ja, vieren gewoon door. Nou, dan, ja goed, jullie hebben genoeg op het repertoire staan om een hele dag vol te spelen, lijkt me. Hè? Met 3 bands moet kunnen. Ja, dat zou geen probleem moeten zijn, ja. Maar jullie zeiden net, met als achterliggende gedachte... het mijngebeuren, het koempelgebeuren bedoelde je dan, hè, Rob, als ik het goed heb. Hè? Ja, gewoon de samenhorigheid wat er toen in de koel was. In de koel aanwezig was, Ja. maar ook buiten de koel. Want ik denk dat die mannen... mijn opa Zaliger heeft daar jaren gewerkt. Maar ik kan me er wel nog wat van herinneren... dat hij altijd wel een paar hele goede vrienden daaraan overgehouden heeft. Ja, En dat is iets wat ik toch belangrijk vind. Ook muziek maken doe je met vrienden. En dat doe je niet met gewoon iets bij elkaar rapen en dan... Mijn vader is jong gestorven, maar ik kan je wel vertellen... ik kan dat koempelgebeuren me herinneren als de dag van gisteren. Want ik hoorde ook hem praten over collega's in de mijn... en er schengen u dat en dat gebeurt. En bleven ook echt, koempels. Noem het maar koempels, hè? Ja, absoluut. Ja. Goed, even naar het repertoire van jullie. Want David Lee Roth, dat was even een zijsprongetje die vanavond eigenlijk niet de bedoeling was. Even naar jullie. Jullie spelen het iets heaviere werk, hè? Ja, ik zal een beetje toelichten. We spelen de grote jongens van het festivalterrein... Pearl Jam, Muse, Radiohead, noem ze maar allemaal op. Mm-hmm. Maar daarnaast doen wij ook... werk van de nieuwe lichting rockbands. Noem bijvoorbeeld Nothing But Thieves of The Haunted Youth uit België. Mm-hmm. En daarnaast nog eens spelen wij nummers van bands die eigenlijk, ik zeg bijna niemand kent. Ik noem dan bijvoorbeeld de Lucas State of Those Damn Crows. Dat zijn nummers die passen gewoon heel goed in ons repertoire. Mm-hmm. En vandaar dat we die gewoon mooi meesluizen bij de grote jongens en de nieuwe lichting. Ja. En dat is eigenlijk de kracht van Resonate. Dat we gewoon altijd iets anders doen wat andere bands niet doen. En vernieuwen blijven natuurlijk, hè? Uiteraard, want het zijn... Qua muziek bedoel ik, hè? Ja. Uiteraard, ja goed, de leeftijd gaat natuurlijk een rol spelen hè, van vernieuwen. Maar lijkt dat meer op verouderen. Wieso dat dan, Rob? Vertel. Nee, maar ik ben nog steeds 18 plus, dus wat dat betreft komt dat goed. Ja. Nee, maar goed, daar met nieuwe bands, hè, je ontdekt bands via de streamingdiensten. Mm-hmm. Of op een festival, daar komt een band langs, dan ga je kijken. Dat is wel echt wel lekker. Misschien iets voor ons. En ja, wij gooien dat binnen de band op een hoopje. En dan gaan we kijken van, wat past bij ons? Mm-hmm. Kan ik het bijvoorbeeld op een goede manier zingen? Of kan de band het op een goede manier neerzetten? Mm-hmm. Het zijn ook vaak de nummers die wij gewoon onder ons ook gewoon super cool vinden. En waar het ons te gek lijkt om gewoon die nummers te kunnen spelen. Voor onszelf. En ik denk dat dat ook wel uitstraalt op het podium. Als wij gewoon spas hebben op het podium. En we denken van, dat is een vet nummer. Wat wij gewoon cool vinden. Wat wij gewoon te gek vinden om te spelen. Dan komt dat ook over op het publiek. En die vinden dat ook te gek om te zien. Ja, kijk, je beslist zoiets altijd samen. Hè? Ik heb vroeger ook in bandjes gespeeld en wij beslisten dat ook altijd samen. Want dan heb je het plezier in het spelen, heb je al. Want je hebt alles moeten inrepeteren en je wil dat nummer graag spelen met z'n allen. Ja, dan spat dat er vanaf, hè? Ja. Het kan ook voorkomen dat we een nummer uitkiezen waar we heel veel werk aan besteden en heel veel tijd aan besteden. En toch uiteindelijk zeggen van, het is het toch net niet. En dat kan ook gebeuren. Ja, dat soort dingen. Ja. Ja. Jongens, Resonate, voor the time being, waar kunnen we jullie buiten aanstaande zondag, daar aan de Industriestraat in Kerkrade-West, waar kunnen we jullie nog meer zien de komende tijd? Oh ja, agenda even uit mijn hoofd. Pak hem even erbij. Over scherp blijven. Nou, de eerste... Pak hem rustig even erbij. De eerste is in half mei. Dan zitten we op een besloten feest van de IOCH. Dat is de Intruder Only Club Holland. Dat is een soort Suzuki-merk. Zoiets, ja. Motoren. En die hebben jaarlijks een feest. En daar spelen we al meerdere jaren op dat feest. Mm-hmm. Dan gaan we in juli naar een festival in
Sint-Odiliënberg. Daar zijn we vorig jaar voor de eerste keer geweest op uitnodiging. En dat je festival heet Rock am Ruhr. 13 juni is 13 dat, ja? juni, ja. En daar zijn we, bij Godsgratie zijn we opnieuw uitgenodigd om dat te mogen doen. Hoor ik daar Resonate Goes International? Rock am Ruhr. Nou, Sint-Odiliënberg is nog steeds Nederland. Is nog Nederland, Dat ja, weet ik, maar het is net zo wie het voet van Rock am Ring. Maar ja. Nou, dat waren jullie mooi, geweldig. Ja. Dan hebben we nog, ik geloof, even kijken, 5 juli. Ja, 5 juli in Vaals. Fresh Air hebben we nog op staan. Fresh Air? Yes. Air, ja. Fresh Air. Buitenfestival of wat? Ja, is buiten. Ja. Tijdens hoe heet die markt? De Ulemarkt. Oh, de Ulemarkt, ja. En daar hebben ze, ik weet niet even, café ben ik even kwijt, maar festival. Café Allure. Café Allure. Achterom, buiten in de tuin. Super gezellig altijd. En dan hebben we lekker vakantie. Ja, dan komt eerst de vakantieperiode. Ja, en dan, waar we moeten uitrusten van al dat harde werk en van het gezang van Rob en het gedrum van mij en de gitaar en de bas. En dan, na het najaar komt er wat nieuws. En daar zijn we mee bezig. Er zijn lopende een paar opties. En we hebben, ik dacht in september nog, 19 september. Met Flexirock of zoiets. In Flexiforum. En Flexiforum. Ja. Die zijn vast. Maar ja, goed, er lopen altijd dingen. En er komen altijd aanvragen die we bekijken. Wat voor ons geschikt zijn. Of... Als er nu mensen zijn die zeggen van... hey, die jongens van Resonate, die wil ik wel eens een keer boeken. Hoe kunnen ze jullie bereiken? Via Facebook kan je ons vinden. Resonate. Kan je ons gewoon vinden op Facebook. De beste is... R-E-S-O-N-A-T-E. Dat even voor de duidelijkheid. Resonate, ja? Ja. En dan gewoon een berichtje sturen. En dan nemen wij contact met jou op. Mm-hmm. Waarom... moeten de mensen, en het is geen commercieel iets, het is gratis toegankelijk. Waarom moeten de mensen naar Mijnpop komen? Waarom niet? Je zegt al, het is gratis, dat is al één voordeel. Ja. Punt 2, het is op Koningsnacht, dus daar kunnen we mooi lekker feestje van maken. En voor mij punt 3, er is te gekke muziek, er zijn 3 te gekke bands. Ik weet niet, Rob, heb jij nog wat aan te vullen? Dus, ja, inderdaad. 3 te gekke bands die het voor de 3e keer in successie weer oppakken. En ik denk dat dat ook de ideale formule is om Mijnpop gezellig naar de Koningsnacht in te trekken en door te gaan tot Koningsdag. Dus je hebt de dag daarna vrij. Tenminste, bijna alle Nederlanders hebben vrij. Natuurlijk de mensen in de zorg en zo, die moeten helaas misschien wat eerder weg. Mm-hmm. Maar het wordt gewoon een gezellige avond. Dat heeft de formule. Dit is deel 3. Dan kun je ervan uitgaan dat daar ook wel bewust voor gekozen is om dat opnieuw op te vullen. Nou, met name ook omdat toch dezelfde bands daar gewoon spelen. Hè? Dus is het toch een teken dat niet alleen die fans van die bands die natuurlijk komen, maar ook het publiek van buitenaf wat komt. Ja, we hebben 2 edities gehad en alle 2 de edities waren gewoon heel goed bezocht. Mm-hmm. En dat denk ik ook stralen de bands uit. Plezier, geniet van de muziek. En dat moet eigenlijk uiteindelijk ook voor iedereen het meest belangrijke zijn. Onder het motto, kompel, kom, drink die gebeer. Of gedangers. Of gedangers. En ik hou het even in beeld. Mijnpop aanstaande zondag 26 april met 61 Bars, Resonate en Solid. En de zaal is open vanaf 6 uur. Hou daar even rekening mee. Vanaf 6 uur is pas open. Dat even ter info. Ja, mannen, rest mij jullie een geweldige Koningsnacht te wensen. Met Resonate en 61 Bars en Solid uiteraard. En dat het een mooie Koningsnacht mag worden. Dat zal het zeker worden. En op naar editie 4, zou ik zeggen. Ja, natuurlijk. En jou bedankt ook namens Solid, 61 Bars, die op dit moment heel hard aan het repeteren zijn voor zondag. Ja. En ook namens Resonate, bedankt voor je aandacht. En jullie hadden gisteren repetitie, hè? Wij hadden gisteren repetitie, ja. Speciaal verschoven voor het optreden van vanavond hier bij RTV Parkstad. Kijk, dat noem ik nog eens goede bandleden, hè? Dankjewel daarvoor. Mannen, ik zou zeggen, op het plat.
Amusez-vous, Jotheim en adieu. Adieu. Adieu.